time to represent. Okay, Kenneth is crash, knowledge is power. Advertising heroes, yeah, you know that they got ya. Time to take it higher, ready for whatever. Help your social media go to the next level. Advertising heroes, and they ain't stopping. Kenneth is crash, knowledge is power. Advertising heroes, time for you to show it. Help you represent your brand, time to be heroic, yeah. Advertising heroes, let's go. En welkom bij de Advertising Heroes podcast nummer 75. Ja, ik hoop dat het allemaal goed met jullie gaat. Het is natuurlijk weer een week vol allemaal historische zaken. Dus als je deze podcast weer terugluistert. We zitten eigenlijk in de week dat naar een soort persconferentie, tweede lockdown. De restaurants mogen waarschijnlijk medio december weer open. En we zitten ook in een week dat Trump gewoon niet weg wil gaan uit het Witte Huis. Die moeten ik denk dat ze die gewoon moeten met een grote zuignap op zijn achterkant moeten schieten en dan langzaam binnen hengelen. Of eruit hengelen, want anders gaat hij niet weg. Maar ik zit vandaag niet alleen. Nee. Want vandaag heb ik een hele speciale gast. Even kijken, ik zet even mijn soundboard natuurlijk aan. Want deze dame verdient gewoon een applaus. Het is niemand minder dan Marjolein de Boer. Welkom. Dankjewel. Ja. Leuk om het te zijn. Ik heb onderin staan personal branding heldin. Want dat ben je wel een beetje, hè? Ja, dat denk ik wel dat ik dat ben. Ja. Nee, absoluut. En als mensen denken van Marjolein de Boer, komt het toch bekend voor? Of niet? Ik heb het even wat opgezocht. Er was niet zo heel veel zoekwerk, want het staat gewoon op je LinkedIn profiel. Ja, precies. Een organisatiepsychologist. Psychologist. Ja, ik zit nou 2 woorden. Ik zie een Engelse heb ik opgeschreven en een Nederlandse. Ja, precies. Ja. Deep and Culture Expert, High Performance Organizations, Deep Talent Mining. Komen we vandaag uitgebreid op terug. En International Speaker en eigenaar van de Human Factor. Ja. International Speaker, waar heb je eigenlijk overal al gesproken? Ja, ik doe veel voor Women in Tech. Ja? Daar klopt mijn hart ook echt sneller van. Want dat vind ik gewoon geweldig wat zij doen. Hè. Dus zij proberen echt meer vrouwen in de tech-industrie te krijgen. Ik denk dat dat ook ontzettend nodig is. Ja? Dus daar doe ik heel graag werk voor. Maar ik heb ook voor GoTo bijvoorbeeld talks gegeven. En zo voor nog een heleboel andere. En waar gaat het meestal over? Ja, het gaat altijd over of hoe je je teams naar een hoger niveau kan krijgen. Of hoe je als mens naar een hoger niveau, jezelf naar een hoger niveau kan tillen. Jezelf upgraden. Ja, hoe je jezelf kan upgraden. En het gaat altijd over het potentieel benutten. Ja? En over high performing. Ja. Dat zijn altijd wel de onderwerpen die terugkomen. Ja. En normaal lees ik eigenlijk altijd een boek. Maar deze keer heb ik een test gedaan. Ja. Heb ik jouw training gevolgd. En dat is wel even leuk voor de kijkers en luisteraars. Als je en ik zet het wel even in de show notes erbij, ook als je dit dadelijk luistert. Thehumanfactor.io. Want zo kwam het eigenlijk. We hadden een ideetje van, oké, wat gaan we nou bespreken? Want ik vind het super interessant wat je doet. En toen dacht ik van, en ik zat naar je trainingen te kijken, en heb je een essential package voor €195. Ook altijd wel belangrijk om te weten. Ja, ook fijn dat het erbij staat. En dat vond ik echt zo mooi. Want het was een training die je hebt ontwikkeld. Maar waarom heb je die ontwikkeld? En wat hebben mensen eraan? Ja, dus met de online cursus Build Your Personal Power Brand kun je de juiste beslissingen maken die passend zijn voor jouw carrièrepad. Dus dat kan gaan over jouw next step in je carrière. Maar het kan ook gaan over dat je nu bijvoorbeeld een eigen bedrijf hebt of een functie hebt. En dat je kan zien hoe je dat veel effectiever kan inzetten. Hoe je veel effectiever je potentieel kan benutten om sneller stappen te maken in je carrière. Dus wat leuk. Dat is wat je eruit haalt na 4 uur online cursus. Ja, ik met heel veel plezier gedaan. En eigenlijk leek me het wel leuk om eens even... Ik heb wat dingen uitgeprint. Ik dacht van... ook omdat het een podcast is, zowel een luisteringspodcast. En ik kan natuurlijk allemaal beelden delen, maar dan zitten mensen in de auto. Waar hebben ze nou over? Ja. Dus ik dacht van, ik ga dat... als je goed vindt, ik ga maar eens gewoon even door van wat heb ik eigenlijk allemaal gedaan voor deze training dan. De part 1, de introduction, is ongeveer 30 minuten. En het is why, how and what a power brand and a 30-minute
exercise. Kun je er iets over vertellen? Weet je nog wat er... Ja. Ja, nee, ik kan me ook voorstellen dat je zoveel doet natuurlijk. Van, wat zat er nou helemaal in het begin? Ja, nee, dat weet ik wel. Oh, dat weet je. Mooi. Ja. Nee, kijk, de start is ook heel erg om goed uit te leggen van waarom nou eigenlijk. Hè? Waarom zou je dat hebben? Want er zijn natuurlijk heel veel bedrijven die met personal branding bezig zijn. Je leest daar ontzettend veel over. Ik ben niet de eerste die met een powerbrand bezig is. Maar wel de eerste die naar een heel diep niveau gaat. Echt naar je unieke profiel. Ja. Hè, dus wat echt voorbij het basale gaat, maar echt naar de kern van jouw unieke zelf. Ja. En het eerste deel gaat heel erg over om ook input vanuit anderen op te halen voordat je start. Ja. Want ja, weet je, je kunt wel in je eentje zo'n online cursus maken, maar dan aan het einde van die 4 uur, dan denk je, ja, maar klopt het nou eigenlijk wel of heb ik niet iets gemist? Ja. Want vaak de dingen waar jij heel goed in bent, hè, bijvoorbeeld in jouw powerband zag ik heel duidelijk dat jij en goed praktisch kan denken en conceptueel kan denken. Ja. Dat is een combinatietalent. Ja. Voor jou is dat heel normaal, Mhm. maar voor heel veel mensen is dat echt heel lastig. Die zijn of heel feitelijk praktisch dat ze naar informatie kijken, of ze kijken vanuit de concepten. Ja. Nou, die combinatie, die zou jij er misschien anders niet uit hebben gehaald als iemand jou dat ook terug zou geven. Van, nou, hoe jij dat toch doet, ik snap het niet, maar echt super knap, want ik zie jou dit en dit en dit doen. Ja. Je, oh, dat is interessant. Dus die input in die eerste stap is heel belangrijk om omhoog te halen. Ja. Ja. Dat klopt eigenlijk wel, want de grap is dat ik heel vaak met mensen over dit soort dingen heb. Wat is je talent? En meestal herkennen mensen, erkennen ze niet dat dat hun talent is, omdat het hun zo makkelijk afgaat. Ja, precies. Hè? Precies. Dat is, maar en ook misschien de valkuil, maar dit weet iedereen toch? Iedereen weet toch hoe je zoiets doet? Ja, en dat is ook wel een beetje een Nederlands dingetje. Hè? We maken het eerder wat kleiner dan wat groter in de Nederlandse cultuur. Amerikanen zitten daar al heel anders in. Dat gaat echt op een andere manier. Die kunnen veel meer claimen waar ze goed in zijn. Ja. Hè, de Nederlandse cultuur is toch wel van doe niet zo gek, hè? Ja, precies. Maar daarom is het zo belangrijk om die input te krijgen. Want dan bouw je hem ook echt vanuit verschillende invalshoeken. Ja. En heb je een heel mooi startpunt eigenlijk voor de online cursus. Als je dat serieus oppakt. Ja, nee, heel goed. En ik heb ook nog hoe heet dat nog eens? Die mooie gekleurde diagram gemaakt van de app. Ja, van de Lumina, hè? Ja. En dat is ook super natuurlijk. Iedereen kan dat sowieso nu ook doen. En er is ook een betaalde versie van, hè? Ja, zeker. Ja. Dus dit is echt. Zou je dat aanraden, die betaalde versie? Of is het... Hoor je mijn stem trouwens? Ik moet even een biertje pakken, hoor. En jij had een lekker spaarroodje. Ja, precies. Had ik voor je klaargezet. Ja, het mooie is dat, hè? Dat mijn lichaam die zegt van nu zo'n Jacques, je moet wel even wat drinken. En ik heb er weer een 0% biertje. En die ga ik volgens mij de hele winter ook, herfst en winter, is de 0% bier van Gols. Is echt lekker, een herfstbiertje. Ja. Wat goed. Hey, proost. Ja, proost. Ja, op een mooie uitzending. En we zitten inderdaad... Zou het 1,5 meter zijn? Kun je dat zo... Ja, toch? Nou, toch? Wel ongeveer. Wel ongeveer, hè? Ja. We hebben er nog niet met een meter naast. Nee. Maar dit is jongens... want die vraag kreeg ik laatst. Een beetje grappend van iemand van... Gaat het wel goed? Ja, we houden ons aan allerlei regels. En we hebben ook van die sanitizers. Dus we kunnen ondertussen... Kunnen we ook nog de handen schoonmaken. Dus nee, volgens mij is het helemaal... Het gaat helemaal goed hier. Ja, het gaat helemaal goed komen. Nee, maar die Lumina betaalde versie kan ik echt absoluut aanraden. Wat jij hebt gedaan is die Splash app, hè? Ja, dat is Splash. leuk. Ja. Dan heb je een aantal vragen. Het is echt een teaser. Dus je krijgt een soort van eerste inzicht in... Oké, weet je, ik ben zowel conceptueel als praktisch. Ja. Maar die vragenlijst die geeft je echt ook nog een verdieping op... Wat van conceptueel heb je dan in je pakket zitten? Ja. En geeft je ook nog een verdieping op je overbelasten. Hoe schiet je nou door als je onder druk komt te staan? En hij kijkt eigenlijk ook naar... zijn er nog verschillen tussen wat jij instinctief bent... van nature... en wat jij dagelijks laat zien? Ook heel interessant. Ook, ja, absoluut. Want ik heb om daarmee te beginnen... want dat was je introductie... Even kijken hoor. En dat is natuurlijk lekker klein gemaakt. Even kijken. Maar ik zag er zelf bij dat de eerste regels gewoonlijk benadert Jacarino. Taken vanuit een georganiseerde methodisch oogpunt. Door maken van gestructureerde lijsten vermindert Jacarino de kans op onverwachte obstakels. Dat doe ik ook echt. Ik maak echt iedere avond, voordat ik naar huis ga, maak ik een lijstje voor de volgende dag. Ja. Dus ik hou gewoon van lijstjes. En daarvoor had ik ook ik heb een agenda, zoals iedereen, een digitale agenda. Maar die gebruik ik bijna niet meer, want ik maak gewoon een Excel-lijst
Dus ik heb wel de agenda en daarmee weet ik iedere week wat ik moet doen. Dat zijn een beetje de afspraken eigenlijk wat ik heb. Ja. Maar als we het hebben over de taken, daar heb ik gewoon een Excel-lijstje gemaakt. En ik hou van gamen. Er zit ook een soort gamification voor mezelf in. Dat als ik iets gedaan heb, dan maak ik hem ook groen. Ja, fantastisch. Ja, toch? En als je het vergeten bent, ga je hem alsnog groen maken. Ja. Dan als je nou 2 dagen later denkt, oh, maar dat had ik al wel gedaan. Ja, precies. Dan Dan maak wordt ik het wel even groen. Ja. En taken, bijvoorbeeld, laat zeggen dat ik jou bel en ik zeg van, goh, zou je mij iets willen toesturen? Bijvoorbeeld die training. Zou je me de inlog van daarvan willen sturen? Nou, dan zie ik dat wel als een taak, maar dan maak ik hem oranje. Dan heb ik dat wel gedaan. Maar dan maak ik pas groen als ik ook de inlog heb gekregen. Oh, geweldig. Ja, dus Ja. en zo ben ik, en mensen verwachten dat nooit van mij, omdat ik soms heel chaotisch uit de hoek kom. Maar juist dit vind ik heel belangrijk, want hoef ik daar niet meer over na te denken. Dus elke dag. En de afspraken, die maak ik ook in blauw met witte letters. Ja. Is ook helemaal vast, dus dan weet ik ook, daar hoef ik niet van af te wijken. En dat zijn ook van die zitten een beetje in beton gegoten in mijn Excel-lijst. Maar wat jij daar zegt is natuurlijk gewoon heel erg interessant. Hè? Dus mensen verwachten dat niet van jou. Nee, Maar zo werk jij wel. ja, En dat is denk ik wel waarom ik ook dat Powerbrand online nu ook in een online cursus heb gemaakt. Zodat gewoon zoveel mogelijk mensen dit kunnen doen. Ik help natuurlijk heel veel organisaties, ik help heel veel individuen. je mag de microfoon trouwens iets dichterbij doen. Ja, dus Zo, hè? ja, perfect man. Ja. En ja, weet je, het is gewoon zo mooi om het aan zoveel mogelijk mensen te geven. Omdat het gewoon heel vaak heel veel duidelijk maakt van, oh, maar zo ben ik. Heel veel mensen denken niet dat ik zo ben. Ja. Maar wel heel belangrijk voor hoe jij je business draait. In jouw geval ook als eigen ondernemer. Ja. Maar ook hoe jij de samenwerking zoekt met andere mensen die ook zijn verbonden aan jouw eigen onderneming. Absoluut. Dus Absoluut. Dat is zo gaaf eraan. Ja, en ik denk ook, juist door die structuur, daar verdien je het geld mee. Ja. Hoe raar dat ook klinkt. Ik bedoel, juist door die afspraken, want als wij met elkaar wat afspreken en ik kom er niet naar, dan kun je me nog steeds heel creatief vinden. Maar als er geen vervolg aan zit of er wordt geen werk geleverd, ja, dan denk je, ja, aardige gast, maar je hebt eigenlijk helemaal niks aan. Ja, maar dit is wel interessant, hè? Want dit gaat even, dan zoomen we even in op dat Lumina-ding. Ja. Dus heb je discipline gedreven, heb je dan hoog gescoord. Ja. Hè? Dat kun je ook wel zien. Je hebt mensen die zijn inspiratie gedreven. Dat staat eigenlijk aan de andere kant. Die heb je ook minder hoog geclaimd. Ja. Dat zijn mensen die ook hun afspraken nakomen, maar hun pad daar naartoe is anders. Ja. Dus dat zijn meer de mensen die krijgen een taak, die gaan erover nadenken of over praten. Het ligt er een beetje aan of ze extravert of introvert wat meer aan die kant zitten. Dan gaan ze misschien wat dingen opschrijven erover. Jij denkt, wat de hel zijn ze aan het doen, weet je wel? Er gebeurt daar helemaal niks. Ja. Maar er gebeurt van alles. Ja. En vaak zijn dat wel de mensen die op het laatst dan weet je wel, dan is die druk erop en dan gaan ze het eruit knallen. En dan zijn ze ook om 11:55 klaar, net zoals jij. Of zijn ze nou misschien 11:55 klaar, jij 11:10:12, weet je wel. Precies. Maar ze zijn wel klaar. Ja. Dus eigenlijk gaat het niet zozeer om van kom jij je afspraken na. Dat zit hem ook al wat meer in een soort van waarden. Hè, van op welke manier wil je nou de dingen doen in je leven, je morele kompas. Maar het is meer de route daar naartoe. Ja. En beide routes werken eigenlijk hartstikke perfect. Ja. Maar dat weten van jezelf en van anderen waarmee je samenwerkt, is wel handig. Nou, en het kan ook zijn dat je dit 70% het in mijn profiel is, maar dus dat een beetje organisch is. Laatst vroeg iemand mij een terechte vraag van, ik moest een voorstel voor maken. En toen zei ik, nou ja, weet je hebt het eind deze week. Maar, nou ja, weet je, maar dat gaat door de telefoon en ik moest echt even over nadenken. Ja. En een week later had ik nog geappt van, nou, je hebt het vrijdag. Ik dacht dat ik het vorige week al zou krijgen. En toen zei ik tegen hem, en toen dacht ik, ja, het is wel een briljante uitspraak. Mag ik niet van mezelf zeggen, maar ik vond het zelf wel briljant. Ik zei, want als ik, dan ben ik aan het broeden. En als ik ben aan het broeden, kan ik niet vliegen. Ja. Ja. Hè? Ja. En toen met advertising, ik dacht, die ga ik een keer gebruiken voor een website. Maar het is wel zo dat als je echt gaat nadenken, dan moet het een beetje sluimeren. En op een gegeven moment kom je wel met een voorstel. Ja. Dus dat heb ik vooral met nieuwe dingen. Dan moet ik echt even, dan wil mijn oude systeem wil eigenlijk nog zeggen, nou, jij hebt een afspraak gemaakt, dan inleveren. Maar dan zit mijn andere kant van, ja, nee, dat kan nog niet, want ik moet er echt nog even over nadenken. Ja, en dat is dan denk ik ook jouw creatieve kant. Hè? Ja. Dus echt weer even daarop broeden. Precies. Wat je ook eigenlijk hebt, wat ook heel interessant is, want we kijken hem nu vanuit jou. Ja. Het is ook heel gaaf om dit met prospects te gebruiken. Hè? En eigenlijk doordat je die cursus doet, ga je leren om jezelf te lezen. Ja. Nou, door dat te leren kun je ook anderen beter lezen.
Want heb jij toch een prospect die echt van de afspraak is, en dat voelde je al wel aan, Ja. dan moet je het eigenlijk van tevoren eerder al gaan managen. Het is wel heel grappig. Zou je dan aan zo'n prospect kunnen zeggen, goh, zou jij eens deze app willen downloaden en doen? Kan dat? Ja, toch? Ja, hè? Nou ja, ik adviseer dit. Ik begeleid ook een aantal sales teams op dit moment. En die adviseer ik ook om dit ook vanuit de andere kant gewoon aan te bieden. Maar hoe vraag je dat? Want het is toch een beetje... hoe breng je dat op een leuke manier? Dus laat zeggen dat ik denk van, hé, wacht eens even. Jij kan mijn prospect zijn. Ja. Maar hoe breng ik dat dan? Want ik vraag je dan toch wel iets te doen, zodat ik jou beter kan lezen. Snap je wat ik bedoel? Ja. Hoe breng je dat? Ik zou het altijd brengen vanuit de samenwerking. Ja. Wij zijn nu eigenlijk al je bent eigenlijk vanaf dat je iemand leert kennen, hè, we noemen hem dan een prospect, Ja. ben je al in connect met elkaar. Hoe dan ook. Jij bent vanaf dat moment ben je al iemand aan het begeleiden, aan het voeden. Je bent niet alles aan het weggeven als ondernemer. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Nee. Maar je doet wel wat van die speldenprikjes al. En je bent gewoon al in een leuke relatie met elkaar bezig. Ja. En vanuit die relatie, hoe leuk is het dan om te kijken hoe je die samenwerking zo optimaal mogelijk al vanaf het begin kan inzetten? Nou, dat vind ik heel... Dus het haakje is puur samenwerken. Van, goh, hoe kunnen we het meest optimaal samenwerken? Nou, vind ik echt briljant. En dan heb je meteen een soort schets. Denk je, oh, wacht eens even, daar moet ik wel aan denken. Ja. Maar ook als iemand ook niet reageert, dan denk je, ja, dat komt gewoon omdat hij nog ook aan het broeden is. Ja, dus dan, precies. wat leuk. Ja. Nee, dus dat is, en dat is de, hoe heet dat? De Splash app. Maar dat is het beginnetje. Ja, als je dat leuk vindt, dat is echt begin. Dat heb ik ook gemerkt. Ik bedoel, ik dacht van een gratis app, maar dan gaat het los in de training. Want dat is ook echt zo. Want op een gegeven moment dan zijn we bij hoofdstuk 2 aanbeland. Het duurde een uur. We zijn nog steeds bij de training bezig van Marjolein. En dat is de Deeper Talents. En dan doen we zeg dat goed? Doen we dan een mining assignment van 15 minuten exercise en een checklist. Waar is dat nou precies voor? De Deep Talent Mining en de checklist? Ja. Nou, wat ik eigenlijk bij veel andere bedrijven heb gezien met personal branding, die ik zelf ook een hele lange tijd geleden heb gedaan, is dat ze eigenlijk stoppen bij zo'n splash app. Ja. Dus dan stoppen ze bijvoorbeeld bij, je bent resultaatgericht. Ja. Dan denk je, herken ik wel. Ja. Maar als ik een team train van 10 mensen en ik vraag wie is hier resultaatgericht, dan zie ik altijd meer dan de helft van de handen opgestoken. Ja. Dus dat is helemaal niet uniek. Nee. Dat zegt nog helemaal niks. Dus het is veel interessanter om echt te gaan minen. En dat is wat je met die assignments gaat doen. Naar echt jouw unieke talenten. Dus voor de een kan resultaatgericht dat echt competitie zijn. Ja. Dus er zijn mensen die gaan alleen maar aan als er competitie is. Overigens niks mis mee als je ondernemer bent. Nee. Heel handig. Ja. Andere mensen die gaan aan voor resultaat omdat ze het samen willen doen. Ja. Dus zet je die alleen op een taak. En dan zeg je als manager of ondernemer, als je personeel in dienst hebt, zeg je jongen, die zegt dat hij resultaatgericht is, maar er komt toch ook niks van? Ja. Nee, dat komt omdat hij dat met een maatje wil doen. Die wil dat samen doen. Ja, wat goed. Nou, door dat te weten en dat te ontdekken bij jezelf, kom je tot dat hele unieke profiel. Ja. Waardoor je ook veel beter weet van, ben ik in welk proces van mijn onderneming of van mijn takenpakket ben ik nou goed in te zetten? Wat is nou handig voor mij? Wanneer ga ik nou aan? En dan doe je een exercise. Wat houdt die exercitie precies in? Ja, er zijn wat checklists bij, hè, zoals je ook zei. Dus dan kun je eigenlijk met die checklist kijken, waar kruis ik nou? Waar zet ik de kruisjes achter? En er zitten verschillende voorbeelden in en er zitten verschillende vragen in om goed na te denken, wat is nou jouw unieke talent? Want daar gaat het om. Ja. Ik ben echt dan op zoek, uiteraard via video met jou, leuk. Naar dat unieke profiel. Ja. Dat is gaaf. En is dat, want uiteindelijk heb ik dan een begin with the end in mind. Hè? Heb ik echt zo'n taak. Is dat die Deeper Talents zijn dat, hè? Toch? Of niet? Ja. Oké, ik zal even delen met mijn luisteraars trouwens met alle testen. Ik gooi mijn privéleven altijd gewoon op straat. Ik mag als aliens komen, mogen ze me meenemen en dat helemaal doorlichten. Dat maakt allemaal niet uit. Even kijken, Deeper Talents, having fun. Vind ik wel belangrijk, want het stond erbij. Enthusiasm. Dat is ook zo'n tongbreker. Ja, dat is lastig. Hè? Ja, toch? Optimist. Working on your own.
Having fantasy, being creative, optimistic listener. Die vond ik heel grappig zelf. Want je hebt er tussen staan listener of een optimistic listener. En ik dacht van, het grote verschil voor mij is, maar ik weet niet of ik dat goed had, dan een optimistische luisteraar, dat ik altijd wel iets eruit haal. Ik word altijd wel, dus ik ben niet, ik ben wel een kritische luisteraar, maar altijd met een hele zonnige, ik probeer heel zonnig in mijn, is dat ook een beetje bedoeld, hè? Ja, absoluut. Ja. Nou, pragmatic, conceptual thinker, sense of humor en being curious. Die laatste vind ik heel belangrijk. En dat is wel mooi, want inderdaad was een hele lijst. En dan denk je van, wacht eens even, dit ben ik inderdaad. Ja. Dus je gaat steeds meer trechteren, hè? Door middel van dingen bij elkaar combineren. Ja, je gaat steeds dieper. Ja. En dan zou je bijvoorbeeld, als je kijkt naar pragmatic conceptual thinker, vind ik nog steeds wel interessant bij jou hoe dat nou werkt. Ja. Want hoe werkt het nou bij jou? Als dat ik je die twee combineert? Nou, toevallig, toen we bestaan, in december komt er een training uit van mij, Connect the Dots, hoe je een creatieve campagne maakt. En dan leer ik mensen hoe je dat doet. En eigenlijk een van de basisregels, en die zeg ik ook wel eens tijdens mijn webinars, is creativity is just connecting two things. En een mooi voorbeeld is, ik heb hier in het pand zit Bartbox. Een Bartbox, dat is, die doen aan storage. Ja. Dus zo'n ruimte kun je huren, weet je, als iemand, als je gaat verhuizen, kun je daar al je spullen in kwijt. Ja. En, maar toen dacht ik bij mezelf, en ik kwam hier in januari met mijn kantoor. Ik dacht van, hoe leuk zal het niet zijn als we daar een Valentijnsactie mee kunnen doen. En ik had er met die eigenaar Bart over. Hij zei, Valentijnsactie met een Bartbox, met een opslagbox. Waar zit je aan te denken? En echt waar, ik zat in de auto, toen hoorde ik het liedje van Donald Jones. Ik zou het liefst in een doosje willen doen. En toen dacht ik bij mezelf, en toen ging het meteen, dan ga je twee dingen met elkaar combineren. Dacht van, wat als wij nou een box inrichten als een soort restaurant? Dat mensen daar gewoon gezellig kunnen dineren of romantisch kunnen dineren. En dat je dan gewoon een Valentijnsdiner kan winnen in de Bartbox. Dus maar dan ga je die dingen combineren met elkaar in totale rust. En dan denk je, dat kan heel gaaf worden. Dan zie je het ook al voor je. En hij had een paar vrienden. Hij begon begin een beetje. En hij zegt, dat weet ik niet hoor. Hij zegt, ik heb wel een paar vrienden die dat kunnen doen. Maar dan gaat het zaadje ook bij hem groeien. En denk van, dat kan heel. En dan gaat hij met zijn vrienden over praten. En één vriend heeft dan een warenhuis in meubels. En de ander heeft een restaurant. Dus eigenlijk was het idee al klaar voordat hij mij een akkoord had gegeven. En ik denk dat dat voor mij een goed concept is dat waar ook bij de klant nog ruimte zit voor te ontwikkelen. Dus dat je wel het basisidee hebt, maar dat je het dan ook even loslaat en kijkt waar het naartoe woekert. Ja, wat ik jou eigenlijk hoor zeggen, wat bij mij nu opkomt, is creatively connecting the dots. Ja, absoluut. En voor mij is dat dan weer nog duidelijker. Ja. Hoe jij dan pragmatic conceptual thinking, hoe dat bij jou tot uiting komt. Ja. Snap je dat? En zo kun je het moet ook geen lingo worden met die woorden, maar zo kun je daar een beetje mee spelen. Ja. En eigenlijk door dat dan op je powerbrand te zetten, dan ga je eigenlijk nog weer een niveautje dieper. Ja, precies. Ja, dat is eigenlijk leuk. Dan heb ik meteen in mijn hoofd, maar dan moet ik bij jou zijn. Ja. Dus gewoon het andere voorbeeld voor Febo heb ik een keer, was ook een heel grappig verhaal. Ik werd gebeld door een collega, toen werkte ik voor het reclamebureau. En ik was conceptschrijver. En er was een bureau in Brabant, vlakbij Eindhoven. En hij zei, Jacques, kom je nog voor de bitterballen? Ja. En ik ben dol op bitterballen. En daar wil ik best wel 100 kilometer voor omrijden eigenlijk. En toen zei ik, goed idee. Maar ik zag naast mij een paar mensen op de fiets zitten. En flinke herfststorm. En op een gegeven moment hield zo zijn muts op haar hoofd. Want door die storm zou die anders wegwaaien. En toen dacht ik bij mezelf, bitterbolletje. Dat is wel heel gaaf. Wat als ik nou een muts maak met een bitterbal bovenop? Ja, en toen heb ik die vrijdag heb ik Febo gebeld. Ik had er verder geen connecties mee. Maar die marketingdirecteur en ik had hem dat voorgesteld. Hij zei, weet je, maar we hebben al een reclamebureau. En ik zei, maar dit moet je gewoon even zien. Ik heb echt een heel gaaf idee voor je. En als je niks vindt, ga ik er weg. 15 minuutjes van je tijd. Maar ik denk dat het heel gaaf voor je is. En kom maar langs. Dus die weekend hebben die jongens dat nog gedaan. Die designers.
Of een maandagochtend was dat. Dan ben ik maandag daar naartoe gereden. En ik liet hem de bitterbolletjes zien. Alleen de visual. En dan doen we een Facebook-campagne erbij. Dat was meteen goed. We hebben echt duizenden bitterbolletjes afgeleverd. Maar dat is ook weer, hè? Dus dat je dan een telefoontje, bitterballen... en dan dat ziet gebeuren. En dan komt dat bij elkaar. Ja. En ik denk dan... dat is echt... Dat is voor mij het ultieme concept. Dat je die dingen gaat combineren. Ja, precies. Leuk. Ja, dus maar heel veel voorbeelden daarvan. Maar dat komt me even... De top of mind is dat. Ja. Leuk. Hey, maar dit kom je dus, en dat is wel leuk. En dit is een soort zelfontdekking wat je dan doet. Want dan heb je de Deeper Talents. En we hebben nog steeds over de training van My Power Brand. Hoe heet die precies trouwens, je training? Build Your Personal Power Brand. Build Your Personal Power. En brand, toch? Ja, Build Your Personal Power Brand. Ja, precies. Nou, hebben we dat gedaan. En dan was ik al blij mee. Dan komen we naar deel 3. En dan gaan we de Deeper Passions ontdekken. En waarom is je gut feeling zo belangrijk? Ja, mooie vraag. Ja, dat is omdat je hersenen, dat is best wel interessant. En ik denk voor ondernemers überhaupt interessant om te horen. Ja. Hè? Ja. Ons besluitvormingsproces vindt eigenlijk niet plaats in het deel van de hersenen waar wij onze ratio beheersen. Onze verbale capaciteiten. Oh, ja. Dus wij denken dat als we dan met prospects zitten en we allemaal cijfertjes laten zien van, ik heb allemaal online campagnes gedaan in jouw geval. Hè, ja. En dat heeft zoveel opgeleverd. Kijk eens wel de revenues, nou hartstikke goed. Dat dan een prospect meteen zegt, ja, dat gaan we doen. Ja. Dat zo werkt het. Nee, zo werkt het totaal niet. Dus het besluitvormingsproces zit in een ander deel van de hersenen, waar emoties en gevoelens worden gereguleerd. Maar dat heeft geen stem. Nee. Dus dat is een beetje je gut feeling, je onderbuik, je gevoel. Ja, ga ik wel Marjolein de Boer uitnodigen voor deze podcast of niet? Precies. En dat heeft niks te maken met wat ik jou daarvoor allemaal feitelijk vertelde over de human factor en wat ik allemaal doe. Nee. Dat heeft met andere dingen te maken. Ja, absoluut. En vandaar dat bij passies, omdat dat zo moeilijk soms is te verwoorden, is het goed om dat op een andere manier eigenlijk te benaderen. Veel meer vanuit je gevoel. En om het dan daarna woorden te geven. Want uiteindelijk gaan we natuurlijk wel concreet maken in Power Brands. Ja, dus dat wordt heel vaak vergeten. Maar dat is wel heel grappig. Want ook als je een reclameconcept maakt. Ik maak altijd visuals erbij. En ik heb heel vaak presenteer ik zonder tekst. Dat ik alleen maar de visuals laat zien. Ja. Omdat visuals komen binnen. Tekst komt eigenlijk nooit binnen. Dus dat is ook wel een dingetje inderdaad. Ja, grappig. Ja. Dus dat is wel mooi. Ook voor mensen die in de conceptuele branche werken, is het ook heel goed. Want dan weet je ook van waarom. Ja. Nou, toen heb ik de Deeper Passion Assignment Exercise gedaan. En daar zijn ook allemaal dingen uitgekomen. En dan zit ik even te kijken, waar is de passions? Want je hebt het dingetje ook voor me. Oh ja, dat was Deeper Passions zijn dat eigenlijk, hè? Ja. En toen kwam ik eigenlijk achter dat waarom ik eigenlijk iedere dag mijn bed uitstap, want dat was ook, waarom doe je dat? Omdat ik iedere dag een beetje beter wil worden. Dat klinkt misschien stom, maar iedere dag dat ik denk van, een dag niet geleerd is een dag niet geleefd. Dat is heel oudbollig, maar zo dacht ik misschien 20 jaar geleden niet. Omdat dan dingen, weet je wel, dan ben je nog. Maar nu vind je dat zo belangrijk, die kennis. Ja, mooi. Ja. En ik denk, weet je, dit is ook iets wat je eigenlijk altijd met je mee kan dragen. Hè? Je hebt een onderneming, dus je kunt het zelf vormgeven. Dus je kan er zelf ook voor kiezen om elke dag weer net dat extra stapje te zetten. Ja. Dat is heel makkelijk. Dat hoef je met niemand af te stemmen of zo. Dus super relaxed. Ja. Maar ook al zou je over 20 jaar iets heel anders doen. Ja. Weet ik veel. Je bent helemaal binnen en je hoeft niet meer dit te doen. En je bent ook even klaar hiermee. Ik weet het niet, hè? Ja. Dan nog, wat je ook kiest, daarmee zal altijd je koers moeten zijn dat je in wat je doet, je het elke dag een beetje beter kan doen. Ja. Omdat wat je merkt bij, of wat ik in ieder geval zie bij veel mensen die niet lekker zitten in hun werk, die zeggen tegen mij, joh, aan het einde van de dag ben ik doodop als ik thuis kom. Ja. Dan heeft dat echt met die passie te maken. Ja. Dat is echt een ding. Nou, en wat mij ook heeft geholpen, iedere dag een beetje beter worden. Ik had 10 afleveringen terug, had ik een personal trainer. Ja. Aaron Ausmaar. En ik was met hem aan het praten over, hadden we het over Netflix-series waar je inspiratie van kreeg en over sport. En toen zei hij heeft hij mij uitgenodigd dat ik door hem een paar maanden getraind zou worden. Maar dan wel de afspraak iedere dag.
Zo. En eigenlijk heb ik nooit wat met, tenminste voor gewicht en zo, was ik nooit zo mee bezig. Maar toen dacht ik van, dit past wel bij mijn eigen overtuiging. Maar ik was altijd met mijn mind bezig. Ik dacht een beetje beter worden. Maar ik dacht, dat is ook wel goed voor je lichaam. En nou ik dat weet, hou ik het ook vol. Omdat het gewoon niet, omdat het mijn diepste overtuiging heeft geraakt. En dus dat is ook mijn motivatie nu. Om gewoon iedere werkdag, niet overdrijven, bij hem te gaan sporten. Maar stel je nou voor dat jouw passie hier iets had gestaan van ja, ik wil hele grote dingen bereiken. Ja. Dan is dat sporten is alweer lastiger. Want dan heb je misschien wel in je hoofd dat je een sixpack moet krijgen. Ja, precies. Of, snap je? Ja. En dan wordt dat alweer veel lastiger. Ja. Want dan moet het echt heel groots aangepakt worden. Want je wil wel die sixpack en je wilt echt die spieren in je benen goed kunnen zien. Maar als jij zit hebt van nou, iedere dag iets beter, Ja. kun je het makkelijker volhouden. Snap je? Dus het is zo belangrijk. Wat is die passie? En hoe linkt het aan wat je doet? 100%. Nou, en wat ik ook heel grappig vond, en daar had ik nog nooit over nagedacht, tot aan deze training van jou. Er stonden 2 woorden bij. Was personal grow en business grow. Ja. En eerst zag ik business grow, omdat hij bij de B... Ja, ik zei, dat wil ik. En toen was ik bij personal grow. Was ik denken, nou, nee, ik ben blij hoe mijn business is. Ik hoef niet heel veel te groeien. Ik bedoel, ik hoef juist niet. Ik denk dat ik van heel veel als ik heel veel personeel in dienst zou hebben, zou ik doodongelukkig worden. Omdat ik het... Een van mijn waarden is dat ik het heerlijk om in mijn eentje te werken. Precies. Dat ik dan zo'n team om me heen kan verzamelen op afstand. Maar ik zou echt... Laat ik gewoon mijn ding doen. Ja. Dat is waar ik heel blij voor word. En toen dacht ik van... en dus ging Business Grow een streep doorheen. Omdat ik gewoon denk dat je... en het heeft niet met omzet te maken. Natuurlijk wil je meer omzet. Maar een Business Grow zat ik gewoon aan te denken. Ook letterlijk meer mensen. Ik zag opeens een heel groot gebouw. Dat wil ik eigenlijk helemaal niet. Daar word ik echt helemaal niet blij van. Ja. Dus, zo ga je er ook over nadenken. Hè? Dat je dan dat je denkt van oké, maar waarom wil ik iets wel en waarom wil ik iets niet? Precies. Ja. Mooi. Ja. Dus nou, dan hebben we die Deeper Passion had ik ook gedaan. Ja, ik ga helemaal jouw training natuurlijk doornemen. En dat mag ook wel. Het is een een fantastische verschrikkelijk mooie training wil ik zeggen. Maar als ik het woord verschrikkelijk zeg in een zin, dan klinkt het helemaal niet goed. Deeper Values, 45 minuten introduction. En dan de Deeper Values assignment. En dat zijn de waarden. Wat zijn de waarden? En voor mij, ik heb opgeschreven, en nogmaals, het is mijn lijstje. Bij iedereen zal het weer anders zijn. Doorzettingsvermogen, vind ik heel belangrijk. Initiatief, persoonlijke groei hebben we hem. Ik heb 2 keer doorzettingsvermogen. Herhaling is de kracht van reclame. Ja. Enthousiasme, positieve instelling, continu leren, onafhankelijkheid, creativiteit, gezondheid en humor, plezier. Ja. Plezier staat er, plezier. Maar daar kun je ook weer, want dit is, hoe kun je, want eigenlijk de passion is dat zijn de zaken waar je iedere dag toch voor uit je bed gaat. Ja. Als je nou zo'n one-liner moet gebruiken voor diepe values. Ja, dat is echt je morele kompas. Morele kompas, oké. Dus daar waar jij merkt, ik snap er niks van. Ik was met iemand in gesprek en die heeft mij ik was zo boos, heeft mij zo geraakt. Of ik werd daar zo verdrietig van. Of ik ben zo afgehaakt. Tijdens het gesprek. Tijdens het gesprek met een klant of binnen mijn functie of wat dan ook. Heeft dat heel vaak met je drijfveren te maken, met je waarden, met je diepere morele kompas. Oh. Dus dan heeft het te maken met, weet ik veel, dat jij gelijkwaardigheid heel belangrijk vindt. Ja. En dat je dus vindt dat iedereen een stem moet hebben. Maar als het dus dan niet gebeurt, dan haak je af. Dit heb ik wel eens meegemaakt, maar dan andersom. Oh. Ja, nee, want ik was toen, voor een netwerk, was ik een voorzitter van de netwerkclub. Ja. En het is een heel slecht verhaal, maar het is wel gebeurd. En op een gegeven moment waren heel veel mensen die waren... er was wat gemol in de clubs, altijd mensen bij elkaar komen. Allemaal leuke mensen hoor, maar mensen die bij elkaar komen, dan kan gemol ontstaan. En op een gegeven moment, dan was het zo ver uitgelopen dat op een gegeven moment iemand opstaan. Ja, we vinden dat iedereen een zetje moet kunnen doen. Ik dacht, ja, echt niet, want dan gaan we nog... Dan verdwijnt het gewoon. Hè? Maar dan ga je wel vanuit je eigen kompas redeneren. Dat je denkt van een flauwekul. Kom, we gaan gewoon door. We zijn ondernemers. Ja. En we zijn geen hobbyclubje. En we zijn zakelijk bezig. Maar als je dat opslaat, en dat is ook zo, als je dat overslaat, dan kan het wel gevolgen hebben in het verloop van het cyclus.
Ja, nou ja, in ieder geval, weet je kunt niet altijd aan iedereen zijn waarde voldoen. Want anders word je helemaal gek, hè? Want een vindt dit belangrijk, de ander dat, dan wordt het één grote zooi en dan kom je nooit ergens. Maar het in ieder geval bespreekbaar maken. Ja. Dat helpt dan al. Ja. Dus dat je eigenlijk zegt van, nou weet je, ik hoor wel dat je graag wil dat iedereen nog een keer gehoord wordt. Ja. Alleen, dit is het resultaat dat we bereiken. Is dat nu echt heel erg belangrijk? Ja. En als het antwoord dan nog steeds ja is, dan is er iets anders aan de hand. Ja. Loop je daar overheen, dan moet je toch weer terug. Dus ja, precies. Weet je, dan schiet het ook weer niet op. Dan schiet het ook niet op. Maar misschien is het antwoord dan ook wel van, oh ja, nou, weet je, misschien is het ook wel goed zo. Ja. Maar je hoort eigenlijk in heel veel gesprekken, ook in de politiek, in debatten, je hoort heel veel waarden altijd omhoog komen. Ja, dat is heel interessant. Ja, en dat zijn eigenlijk, ik begrijp dat. En je kan heel vaak iemand overtuigen over actiedingetjes. Maar zodra je hier aankomt, is het best moeilijk. Ja. Is het een beetje, in de reclame heb je ook het gedeelte van godsdienst in je hersenen, waar dat is opgeslagen, je geloof in God. Daar is ook je merkbeheer opgeslagen, hetzelfde gedeelte. Dus als je kom daar even op, van Apple houdt en iemand zegt iets kwaadaardigs over het Apple-merk, dan voel je je net zo aangevallen als iemand iets kwaadaardigs over God zou zeggen. Oh joh. Ja, dus het is hetzelfde gedeelte. Dus ik vraag me af, zou dat ook hetzelfde gedeelte met de waarde zijn? Dat het zo is opgeslagen dat mensen daar bijna niet, daar kun je bijna niet een normaal gesprek over voeren, omdat ik vind dit, dus het is zo. Nou, volgens mij kun je er hele mooie gesprekken over voeren. Ja? Maar het is wel een blauwdruk die tussen 8 en 14 jaar eigenlijk gezet wordt. Ja. Dus stel je voor, op je 10e ben je een jaar lang gepest op school. Ja. Elke dag weer. Dan kan rechtvaardigheid mogelijk wel een waarde zijn bij jou. Ja. Iets wat jou heel erg drijft. Dat je echt denkt, ik kom echt op voor het grotere geheel. En het gaat mij niet gebeuren dat not under my watch, dat iemand anders zo gepest wordt. Weet je wel zo? Ja, precies. Dus je kunt ontzettend knallen met elkaar, maar je kunt er ook echt hele mooie gesprekken over hebben samen. Ja. Maar dat platform moet je wel creëren en dat is er niet zomaar. Hè? Dus dat als ik met teams en met groepen werk, dan creëer je daar echt ruimte voor en een platform voor, dat het gesprek juist er wel kan zijn. Ja. Dat is super gaaf. Ik had net onderweg hier naartoe nog een gesprek met een manager die ik ook begeleid met 2 teams van hem. En hij heeft van de week ook met een teamlid van hem een wandelbila gedaan. Want ik zeg nu ook tegen iedereen, ga in ieder geval wandelen met z'n tweeën. Ja, dat zei Sanne van Paasen vorige week. Ja. De gast van dan pas komt er actie. Ja. Als je gaat bewegen. Ja, en ook gewoon, weet je bent buiten en je bent weer even samen. Je ziet elkaar ook. Ja. En toen hebben zij het bijvoorbeeld ook over hun waarden gehad samen. Hartstikke leuk. Ja. Maar die opening moet er wel zijn. Ja, dus ik kan me dat voorstellen. Maar wat goed. Ja, en zo kom je eigenlijk steeds meer. Ja, daar heeft het wel mee te maken. Wat overtuigt iemand dat ze dingen wel of niet doen? Nou, en weet je, als ondernemer is het zo belangrijk ook om heel goed te weten wat je waarden zijn. Ja. Kijk, bij mij bijvoorbeeld persoonlijke vrijheid is best wel een belangrijke waarde voor mij. Dat is echt een ding. Ja, ik weet ook alles van jou. Ja, precies. Je hebt het ik heb jouw lijstje ook. Die had je me namelijk gemaild. En ik denk wel meer ondernemers hebben dat. Ja. Maar dat is wel heel belangrijk om te weten. Ja. En mocht het nu in die coronatijd toch niet lukken met je onderneming, om de een of andere vervelende reden dan ook, en je moet weer in dienst, dan moet je wel een plekje gaan zoeken waar je niet te veel in een corset wordt gezet. Anders gaat het nooit wat worden. Nee, en volgens mij is het ook zo grappig, gelijkwaardigheid, eigenwaarde is de sleutel. Ik denk dat je ook achter die waarde komt door praktijkervaring. Dus bij mij is dat nou niet echt een issue, omdat ik ben 100% ondernemer. Ja. En ik heb alleen maar leuke klanten. Dat klinkt misschien stom, maar daardoor heb je al meteen. Dus, maar als ik een conflict zou krijgen, dus laat zeggen dat ik alleen maar zou werken voor het geld, waardoor je ook klanten hebt die niet meteen bij je passen, maar ontzettende, noem je dat, dictators. Want je hebt klanten, dat weten we iedereen, hè, die hebben zo'n houding van je doet wat ik zeg, anders. Dus dat je een medewerker bent in je eigen bedrijf. Want dat zie ik bij de reclamecoaches heel vaak terugkomen. Dat ik zeg van, joh, je product is goed, je moet gewoon andere klanten zoeken. Ja. Want dat kan het zeker zijn. En dan gaan ze zelf ook weer groeien. Maar als je dat dus meemaakt, dan ga je hier meteen naar kijken. Dan zou je denken, ik ben eigenlijk helemaal niet blij. En juist door die verdriet of ontevredenheid, dan kies ik voor die waarde. Omdat ik dat toch wel
heel belangrijk vind. Ja, en het, weet je, je zei net al, bij mij gelijkwaardigheid. Ja. Ik heb aan het begin al gezegd, ik doe heel veel talks, geef ik voor Women in Tech. Ja, Dat matcht dus behoorlijk met mijn waarden. ja, begrijp ik. Snap je? Dus Ja. dat is dan... Dus Dus- op die manier kun je ook als ondernemer heel erg kiezen. Van, Precies. Er zijn natuurlijk genoeg podia waar je op kan staan. Als je op een podium zou willen staan, dat ligt ook aan jouw power brand wat bij je past. Hè? Ja. Maar als je dat zou willen, dan kun je wel weer met jouw waarde kijken. Ja, maar op welke podia wil ik dan staan? Ja. Waar wil ik dat dan doen? Wat Ja. vind ik gaaf? Nou, het is wel heel grappig. Ik zit ernaar te denken. Want ik heb mensen die lid worden van ook van Academy. Dat ze social media training willen hebben. Ik vraag ook altijd. Je moet alleen bij mij komen als je ambitie hebt. Ja. Hè, want anders eerlijk gezegd heb ik niet zoveel dat je een training bij mij volgt. Want dan, ja, waarom zou ik je iets moeten leren? Omdat elke training, dat zul je, elke training heeft een moment dat ze even denken van, oh shit, wat veel. Of moet het allemaal? Maar dit is gewoon een kleine zure appel. Als je er even doorheen bijt, dan ben je er wel. Maar dan moet je wel net genoeg gemotiveerd zijn om er echt voor te willen gaan. Ja. Dus en vandaar dat bij mij die doorzettingsvermogen, dat is wel grappig, dat is mijn waarde. Maar die verwacht ik dan ook van een cursist van mij. Ja. Hè, want ik wil gewoon dat ze geld gaan verdienen. Ja. Ik bedoel, en dat is even te maken met mijn motto van mijn klanten ambassadeurs maken. Ja. Ja. Dus en zo Ja. zit alles dan weer aan elkaar gekoppeld. En dat is zo gaaf, want dan eigenlijk hoe jij het nu ook al vertelt, en dat zie je ook in jouw power brand, dan komt er een rode draad. Ja, En vanuit die rode draad, kijk, als je ook kijkt naar jouw power brand, ja, tuurlijk heb jij een podcast. ja, Hè? ja. Ik bedoel, je hebt net je talenten opgenoemd. Dat past ook bij jou. Maar niet voor iedereen is dat het juiste pad om je marketing een beetje op gang te brengen. Dat is Nee. natuurlijk ook jouw marketingstrategie. Daar komen we Een van dadelijk de- even op. Ja, precies. Want we hebben een paar voorbeelden. Hè? Ja, precies. Ja, Hè, dus die rode draad is zo mooi, want dat geeft jou ook koers en richting in hoe je de dingen wil doen. Maar dus ook welke klanten daarbij passen. ja, Dat je ook al weet van, ja, maar weet je, iemand die een beetje zo'n training wil doen, maar die haalt er niks uit. Ook al krijg ik er geld voor, ik wil het niet eens. Want dat Nee. geeft mij gewoon 0 energie. nee, Nou, dat is wel gaaf om te weten. absoluut. Terwijl iemand anders heeft misschien veel meer vanuit zijn profiel, dat hij het gewoon heel leuk vindt om iedereen wat te leren. Ja, En dat het niet zoveel uitmaakt of het een beetje is of heel veel. Ja. Als ik maar iets aan iemand heb geleerd, ja. dan maakt dat weer niet zoveel uit of Nee, iemand heel nee, hongerig is nee. of wat minder. Nee. En daardoor denk ik dat je persoonlijkheid maakt ook je bedrijf. Ja, En die zorgt ook welke klanten je krijgt. ja, absoluut. Hè, dus, wat grappig zeg. Ja, nee, maar dat klopt helemaal. Voor mij is dat het doorzettingsvermogen. Maar ook dat ze gewoon willen, dat ze ook echt wat willen bereiken. Dat vind ik super belangrijk. Want anders, dan heeft het bij mij niet zoveel zin. Ja, precies. Ja, Dit is wat het is. Even kijken. Dan zijn we daarmee klaar. En dan gaan we hem bakken. ja Hè? precies. Dat is part 5. Dus nou, niet de part 6 is de conclusion. Maar part 5 is let's make your own personal power brand. En dan hebben we een assignment, make your own personal power brand. Is een uur, is een exercise. Weet je nog wat we daar precies gaan doen? Ja, eigenlijk ga je dan gewoon alle ingrediënten die je daarvoor hebt verzameld, op basis van je diepere talenten, diepere passies, diepere waarden, Ja. die ga je bij elkaar rapen. En dan krijg je een document die je kan invullen. Maar ook daar is het weer zo gaaf om te zien dat iedereen daar weer een eigen sausje van maakt. Ja, hè? tuurlijk. Weer gebaseerd op jouw profiel. Dus Ja. ben je heel gestructureerd, dan heb je een heel overzichtelijk powerbrand. Ja. Dat zie je bij jou dus ook wel, hè? Dat Ja. het discipline gedreven zit er gewoon in. Ja. Maar je hebt ook mensen die hebben bijvoorbeeld veel meer plaatjes en dan een paar woorden. Ja. Mensen die überhaupt ook heel erg to the point zijn in hun communicatie. Hè? Ja. Die hebben misschien gewoon 3 talenten staan, maar wel gewoon de kern. Ja. En niet ook nog die 7 die ze ook al wat hebben. Nee, gewoon deze 3. Die laat ik gewoon 70% van de tijd zien. Dus die laat ik zien. Wat ik ook een leuke oefening vond, is een fotooefening. Dat je 3 foto's mag uitzoeken die bij je passen. Ja. En bij mezelf had ik de giraf. Ja. Dat een giraf heeft voor mij ik hou van olifanten trouwens, maar die stond er niet tussen. Maar een giraf, die heeft een lange nek, dus die moet overzicht bewaken. Wat ik met mijn helden altijd doe. Maar die steekt zijn nek ook uit. Weet je wel? En omdat ik niet zo ego heb, als ik met bek ga, dan ga ik op mijn bek. En dan ga ik net als zo'n giraf, dan sta ik weer op met mijn nek. En dan komt het wel weer goed. Ja. Dus dat vond ik een leuke. Je had ook een hele mooie foto van allemaal Chinese potjes. Ja. Allemaal, omdat ik gewoon hou van, ik ben echt een gadgetman, weet je wel. Dus ik zat deze week ook weer naar
een oude cassette recorder te kijken. Die weer opnieuw is uitgegeven. Want ik die doos er alleen maar heel gaaf vind. Ja. En dus die potjes denk van, wat zou erin zitten? En dan denk ik van, wat gaaf. En dat vind ik mooi. Al die verschillende kleurtjes. En de derde was een boom op een hele dorre grond. Ja. En dat komt, ik heb vroeger in de wijnbusiness gewerkt. En toen zei iemand een keer tegen mij dat en zo is ook zo, dat een wijnstok die op een hele kale, moeilijke bodem, Ja. daar komen de beste druiven uit voort. Omdat die als er een wind komt, of weet ik veel, maar dan zijn die wortels zo eigenlijk in de grond gegaan, omdat ze echt op zoek moeten naar water. Dus zo verankerd dat juist de sterkste wijnstokken zijn. Oh, mooi. Ja. En dan dacht ik van, dat is ook mooi, mensen met tegenslag. Hè? Nou, wees gezegend met tegenslag. Want dat zorgt ervoor dat je wortels steeds dieper gaan. En dat je toch een ruggengraat opbouwt tegen alles wat dan... eigenlijk is tegenslag een cadeautje, hè? Ja. Ja. Ja, want mooi. er komen steeds mooiere druiven uit voort. Dus dat vond ik toen... Maar daar ga je ook wel over nadenken. Denk je van, en juist omdat je erover gaat nadenken, schrijf het voor jezelf op. En daardoor ontstaat dit dan ook weer, dit complete verhaal. Ja, want eigenlijk wat jij nu al aangeeft als input, dat zegt ontzettend veel over jouw passies, hè? Ja. Dus over wat jij leuk vindt. Dus je nek uitsteken, die diepere wortels. Dus het past ook heel erg bij jouw business. Ja. Dat je natuurlijk mensen ook wil helpen die soms ook het eigenlijk niet even meer zo goed weten. Gewoon echt struggelen, dat vind ik echt fijn. worstelen en echt denk je, shit, hoe ga ik dit nou allemaal doen? Precies. Nou, en daar ga je je nek voor uitsteken. Vanuit een helikopterview ga je die dots connecten. Ja. Hè, waar we het al eerder over hadden. Ja. En jij vindt het dan heel gaaf om hun eigenlijk te leren om te dealen met die tegenslag. Dat het ook oké is. Ja, tuurlijk. Dat je een campagne start en dat eventjes niet wat uitkomt. Nee. Ja, weet je, daar leer je weer van. Wat ga je de volgende keer? Dat is weer iedere dag iets beter worden. Exact. Testen. Ja, precies. Dus zo werken die foto's weer heel mooi om weer meer inzicht te krijgen. Echt op dat diepere profiel, je diepere passie. Wat je echt gaaf vindt om te doen. Ja, als ik één ding heb geleerd is dat succes, wat je ook doet, of je moet even geluk hebben of heel veel geluk hebben. Maar daarmee ook geluk. Ik bedoel, dat komt wel. Dus als je geluk hebt, dan daar hoef je bijna niks voor te doen, want dat is geluk. Maar ik denk voor 99% is het gewoon hard werken. En gewoon zorgen dat je niets aan toeval overlaat. Gewoon werken. Ik bedoel, en niet bang zijn om op je bek te gaan. Ik bedoel, dat hoort er ook gewoon bij. Dat maakt het ook een beetje leuk. Fake it till you make it. Ja, precies. Ja, nee, maar sowieso gewoon door blijven gaan. Dat is. En dan uiteindelijk, dan hebben we de conclusion. Ja. En daar heb je dan daar komt dan een totaal iets uit. Nou, ik heb het eigenlijk al voorgelezen. Ja, en dat is zo. En er was ook een vraag, hè? Wie erbij staat. What's your current job? Or what are you looking for? Nou, entrepreneur ben ik natuurlijk. En what company are you working for? Or do you wish to work for? Ja, voor mij, ik werk natuurlijk voor mezelf. Maar ik kan me ook voorstellen dat iemand heel lang in loondienst is. En dan denkt van, wacht eens even. Ik heb het nou opgeschreven. Eigenlijk zit ik helemaal niet op mijn plek. Ik ben gewoon gegroeid. Ik ben mijn baan ontgroeid. Ja, nou absoluut. Kijk, die vragen die zet ik in dat Power Brand. Eigenlijk omdat ik bij de conclusion krijg je nog een filmpje van me te zien hoe je nou een Power Brand ook echt effectief kan gebruiken. Zodat het niet een papieren tijgertje wordt, hè, want dat willen we niet. Je wil dat je iets mee doet. Hè, dus hoe je eigenlijk jouw input kan matchen met je bedrijf, je baan, je next step, wat dan ook. En daarna krijg je ook nog een persoonlijk advies van mij op papier. Ja. En daar heb ik even dan die input voor nodig. Dus het kan ook zijn dat je zegt, nou, dit is mijn onderneming. Maar eigenlijk deze klantengroep heb ik nog niet in mijn portefeuille. Ik vind het wel interessant om dat eens te gaan onderzoeken of dat ook bij mij zou kunnen passen. Nou, dan ga ik dan krijg je nog een advies van mij via de mail, waarin ik dan met je meedenk, gebaseerd op jouw Power Brand. Ja. Zou dat een match kunnen zijn? Ja, of wat leuk. Ja. Nou, als mensen nou net zo, want ik ben zoals je hoort enthousiast. Als je dan net zo enthousiast bent als ik, want dat is natuurlijk wel belangrijk. En ik heb heel wat papieren uitgeprint trouwens. Ja. Dus ik ga eens even naar het juiste papiertje toe. Ja, ik vind het wel belangrijk dat als ik een gast heb, maar dat ik hem even, dat ik het simuleer. Oftewel dat ik die hele training ook doe. En dat ik ook weet wat er voor mezelf uitkomt. Even kijken, heb ik hem hier nog? Oh ja, ik heb hem nog. Want wat heel belangrijk is, ga naar www.thehumanfactor.io. Ja, toch? Ja, zeker doen. Ja, en dan en de training die ik heb gedaan, dat is Build Your Own Power Brand.
Ja, En dan, ik heb de Essential Package voor €195. En het is ook een wat meer upgrade variant hiervan, hè? dat klopt. Wat is het grote verschil? Nou ja, als je naar de website gaat, thehumanfactor.io, en je klikt dan op de THF Academy, dan vind je eigenlijk alle online cursussen. Ja. Er komt een gratis online cursus binnenkort aan. Oh, Dat is ook gratis? leuk. Een teaser. Ja? Dus dan krijg je, dat wordt echt superleuk. Dat is nu helemaal in de making. Dus dan kun je hem heel snel doen. Krijg je alvast een eerste smaakje, proefje van, nou, wat is nou die cursus? Dan hebben we inderdaad de 195 variant. Dan ga je 4 uur lang self-paced, zelf kijken, wanneer wil ik dat doen? Om uiteindelijk je powerbrand te bouwen, om de juiste keuzes in je carrière te kunnen maken. Maar ik heb bijvoorbeeld wel een paar dingen opgestuurd. Die ontvang jij dan ook? Ja, zeker. Oké. Ja, vanuit achter de schermen kan ik alles volgen. Oké, wat heel iedereen, goed. Ja. doet. En je kunt natuurlijk ook gedurende de cursus mij om hulp vragen. Hè. Er zijn ook buttons voor, Ja. dus dat is geen probleem. En dan heb ik ook nog een derde variant. En dat is voor mensen die zeggen van, nou, ik wil die online cursus doen. Maar daarnaast wil ik eigenlijk ook nog in een groepje gewoon wat meer input krijgen, wat meer feedback en wat meer hulp krijgen. Ja. Dus daar zitten ook nog wat teamcoach sessies bij. Die je gewoon, ja, die doe ik dan ook met mensen vanuit verschillende gebieden. Dus het hoeft niet een bestaand team te zijn. Waarmee je echt met elkaar nog wat dieper aan de slag gaat. Dat zijn de mensen die zeggen, nou, ik wil het zelf doen. Maar ik wil eigenlijk ook nog wel wat input van jou, Marjolein. Ja, in dit leuk. geval, hè? Dus Ja. dat kan ook. En als ja. iemand nou zo'n Essential pakket heeft afgenomen, package... Ja, En dan denkt van, nou weet je, ik wil meer. Ik ben er zo enthousiast over. Ik vind het echt helemaal geweldig. Maar ik wil toch voor die volledige uitgebreide pakket gaan. Gewoon even met jou contacten en dan wordt er wat absoluut. afgesproken. ja, Oké. zeker weten. Ja, dat dacht ik al hoor. Ja. Ja, want de mensen kunnen ook altijd nog persoonlijke coaching 1-op-1 met mij Ja. ook doen. Dus er zijn heel veel varianten. En ook bedrijven, want dat is wat daar. Dus helemaal leuk. Ik zal dat kan ik volgens mij gewoon doen. Mijn Powerbrand zet ik even als PDF dat mensen het kunnen downloaden. Leuk. Maar dan hebben ze even een idee. Maar dit is een verzameling. Hè. Er gaat heel wat werk aan vooraf. En het is een voordat je. Ik kom natuurlijk ook een beetje uit de drankenwereld. En voordat je een fles whisky hebt, hebben heel wat granen het loodje gelegd. Ik bedoel, dus distilleren totdat je een eindproduct hebt. Ja. Is dit ook, hè? Dat is het ook. En ook als je hem eenmaal hebt. Hè. Ik heb van de week ook toch weer in mijn Powerbrand weer wat dingen erbij gezet. Ja. Omdat ik dan toevallig met een team aan de slag was. En die gaven mij bepaalde feedback over hoe ik iets deed. Dacht ik, oh, dat is ook wel weer interessant. Staat er eigenlijk nog helemaal niet op. Ja, leuk. Ja, zo kom je meer achter jezelf. We gaan nog even 10 minuutjes. Wil ik toch... want ik vond jouw training zo mooi uitgewerkt. Daar wil ik even iets meer aandacht aan besteden. Leuk. Ja. Daarnaast kun je het ook nog koppelen, inderdaad, aan de Academy trainingen. En ben je daar trouwens benieuwd naar, als je dit nou luistert? Ik geef volgende week zondag, wordt echt heel grappig. Zondag 29 november om 10 uur. Geef ik samen met auteur Harro Willemsen, auteur van de Par 5 methode, geven we een team-up webinar. En ik ga dan hebben over mijn 7 mind resets om geld te verdienen via social media. Is echt, ik hoop heel veel inspiratie. Ik hoor er goede berichten over, dus dat is leuk. Dat motiveert me om dit nog een paar keer te houden, deze webinar. Maar dit is een hele speciale, de zondagspecial. Want ik ga iets vertellen over de mind resets. En Harro Willemsen gaat dan iets vertellen over zijn mind resets als het gaat om netwerken via de Par 5 methode. Wat superleuk. Dus mensen kunnen het voor inschrijven. Is gratis. De 7mindresets.nl. 7 even als cijfer schrijven. 7mindresets.nl. Of je gaat gewoon naar academy.nl. En dan kunnen mensen zich ook nog inschrijven. Dus dat is superleuk. Hoor. Ja. En wat hebben we even gedaan? Je had een... en dan ga ik eens even iemand eruit pakken. Ontmoet Annemarie. Je had het opgeschreven. Annemarie heeft een eigen start-up in de tech-industrie. Zij kan de menskant met de resultaatkant goed combineren. Ze is ongelooflijk ambitieus en heeft haar start-up al naar een scale-up situatie gebracht. Dat betekent dat ze met wat meer budget tot haar beschikking heeft gekregen. Hierdoor heeft ze sinds kort 1 marketeer kunnen aannemen. Annemarie is een bekend persoon in de techwereld. Ze spreekt op ontzettend veel events, schrijft blogs en is actief op een aantal non-profit organisaties die zich bezighoudt met diversiteit op de werkvloer.
De website is tip-top in orde en LinkedIn ook. Vanuit alle online talks en podcasts die ze geeft, merkt ze dat ze nog niet echt configureert naar sales. Hier baalt ze wel van, want ze wil immers winnen. Hoe kan ze dit verbeteren? En heel grappig is, dan heb je ook een soort powerbrand gemaakt van Annemarie. Ja. Wat haar diepere talenten zijn. Leren door te luisteren, de beste te zijn, sterke energie, realistische optimist. Diepere passie, samen grote innovativa, resultaten neerzetten en een diverse werkplek creëren. En values, gelijkwaardigheid en teruggeven is de sleutel. En ik heb daar eens naar gekeken. En ik dacht van, oké, wat past er dan bij vanuit mijn training? Want ik heb een masterclass training. Die bestaat uit 10 masterclasses. En je moet het een beetje zien als niet to learn en nice to learn. Wat past er nou heel goed bij? En ik zou met haar dan de start en strategie doen. En dat doe ik eigenlijk bij iedereen, omdat dat het startpunt is. Want je kan niet bouwen zonder een plan. Ja, dus, precies. Dus eigenlijk wat er gebeurt. En toen ik dit zo las, ik dacht van... ze vinden het leuk dus om te presenteren. Want met podcasts is ze bezig, online talks. Toen dacht ik van, waarom zouden we niet eens beginnen met... Ik heb een masterclass organiseren, een power webinar. Ja. Ik denk dat het iemand is die heel goed een webinar kan organiseren voor die bepaalde doelgroep. Ja. En dat is ook echt... en ze is een tech innovator. Dus je kan ook echt meerwaarde bieden tijdens zo'n webinar. Ja. En ik zou wel bij haar, bij zo'n soort type, zou ik er even heel duidelijk meenemen waarom ze die basis nog even moet doen. Hè? Precies. Zij heeft 0 geduld. Hè? Precies. Die wil super snel. Ja. Dus dan moet je er even goed meenemen van waarom moeten we even 1 stap terug om dan te kunnen vlammen. Zeg maar. Ja, precies. Ja. Nou, en ik zal vertellen, een webinar schrijven, dat is bijna al een soort marketing sessie. Ik ben 2000 tot 2010 was ik marketingmanager en schreef altijd marketingplannen. Ja. En waar ik achter ben gekomen, dat als jij je eigen webinar schrijft, dat is eigenlijk al een interne marketingplan. Ja. Want je bent aan het schrijven wat je doet, maar ook leuke dingen dat mensen er ook echt wat aan hebben. En als je dat combineert, dan heb je gewoon dan heb je zoveel geschreven. En het scheelt ook, want dat is eigenlijk het meeste schrijfwerk wat je daarvoor doet. Daar moet je echt een script voor maken voor jezelf. Dat je weet, waar ga ik het over hebben. Ja. En dan, als je dat hebt gedaan, dan gaan we bouwen een succesvolle landingspagina. Omdat ik dan eigenlijk een pagina wil maken door die persoon wil laten maken die converteert. Dat betekent als mensen daar opkomen, dat ze zich ook meteen inschrijven. Hè? Dus dat we bijvoorbeeld van 5% inschrijvingen naar 30 of 40% inschrijvingen kan gaan. Dat zie ik trouwens bijna altijd dat er gebeurt als je een goede landingspagina maakt. Ja. Dus als mensen geen inschrijvingen hebben, nou dat weten we wel. Dan zou ik toch met haar gaan kijken. Maar dat is een soort proces waar je in gaat. Dan leer je elkaar een beetje kennen. En ik lees het script dan ook door. En dan ga ik kijken van oké, wat gaan we inzetten? Gaan we LinkedIn Advertising inzetten en LinkedIn Sales Navigator, dus Sales Navigator voor social selling, of doen we alleen één van de twee, of gaan we het combineren? Ja. En dan zou ik toch nog eens met haar willen kijken naar haar, want ze houdt een podcast, maar die configureert nog niet echt naar sales. Nou, daar heb ik ook wat voor. Produceer een super podcast, hoe je inderdaad gewoon sales kan krijgen uit je podcast. Ja, precies. Dus dat zijn de 6 masterclasses die ik dan voor haar zou aanraden. Nou, dat is allemaal super goed, hè? Want het zijn ook gewoon masterclasses die zijn gericht op wat zij leuk vindt en wat ze goed kan. Ja. Hè, dus dit is niet iemand die gaat bloggen. Nee. En met blogs kun je natuurlijk ook je sales gaan configureren. Absoluut. Maar dit is niet het type daarnaar. Dus daar moet je ook helemaal niet aan gaan zitten. Nee. En ik denk dat het grootste probleem is van heel veel ondernemers. Ja. Kijk, uiteindelijk, je moet gewoon klanten binnenkrijgen. Om klanten binnen te krijgen moet je marketing goed doen. Daar weet je alles van. Ja, absoluut. Maar je kunt niet alles. Nee. Dus je moet gaan kiezen. Ja. En hoe kies je dan? Ja. En daar is deze combinatie gaaf in. Want dan heb je je powerbrand. Dan weet je dus ook, oké, dit doe ik niet. Maar dat doe ik wel. En daar word ik dan ook echt super in. Ja. En daarmee ga ik dan ook configureren. In plaats van, er komt weer een gratis webinar voor hoe schrijf ik een geweldig blog. Dan ga ik dat ook maar doen. Ja. En dan ga ik dat. En dat zie ik veel ondernemers doen. En dat werkt gewoon niet. Nou, daar gaat precies mijn webinar over. Ja, het is echt het vreubelen van mensen. Ik noem dat vreubelen. Ja. Vreubelen betekent vrijblijvend creatief bezig zijn. Ja. Dus dat is er was zelfs een professor Vreubel. Ja.
Ja, en laten we wel zijn, de gemiddelde ondernemer heeft die tijd helemaal niet, joh. Nee, Je hebt joh. je uitvoering, je moet nog je salesgesprekken doen, een stukje admin. Ik bedoel, Absoluut. je moet absoluut. focus. Je moet Ja. focus. En dan leer ik ze één weg van, oké, dit past bij jou. Eerste succes is dan geboekt. En wat ik dan eigenlijk leer, doe dit nu het hele jaar. Ja. Ook geen andere dingen. Dit wordt jouw marketinglijn. Ja. En dan zie je ook dat men steeds beter erin wordt. Want het is ook wel heel simpel. Als je het uitlegt, begrijpen mensen het ook. Maar denken, waarom heb ik dat gedaan? Dat als je vandaag gaat bloggen en je gaat morgen alleen podcast houden. En overmorgen doe je dit. En dan word je nergens een keer goed in. Dus wat ik eigenlijk wil, is dat het echt in jouw systeem komt. Dus vandaar dat ik minimaal een jaar krijgt men ook toegang tot mijn training. Want ik wil gewoon dat je dat een jaar volhoudt. Ja. Gewoon een jaar lang dat je denkt van ja, dit past bij mij. Dit vind ik leuk. Ja. Dus het past bij mij. En nu ga ik daarmee klanten winnen. Ja, mooi. Ja, nee, Ja. absoluut. Maar daarom, jij had nog, ik pak nog een Mark, want had je net volgens mij over. Eigenaar van een computerbedrijf, 5 mensen in dienst. Hij is ontzettend commercieel en competitief. Wil graag winnen, maar dit wil hij samen doen in teamverband. Hij is zo actiegericht dat hij soms wel vergeet anderen mee te nemen in de dingen die hij wil neerzetten en bereiken. Hij is een groot denker, maar kan vanuit zijn ambitie ontzettend gestructureerd naar resultaat toewerken. Hij post ontzettend veel op LinkedIn en heeft daar al ongelooflijk groot netwerk opgebouwd. Ook lopen zijn Google reviews supergoed. Al zijn klanten laten een goede review achter. Op Facebook heeft hij een eigen pagina aangemaakt, maar hij is nog wat zoekende wat hij hieruit kan halen qua marketing en sales. Nou, heb ik ook even nagekeken wat we daarmee kunnen doen. Ja. En nou, ook weer start een strategie. Mensen ontvangen trouwens altijd een vragenlijstje van mij. En die gaan we dan via de Zoom behandelen. En de eerste 8 weken heb ik ook iedere week Zoom-contact met die klant. Omdat ik totdat we 1 campagne hebben gemaakt. Ja. Dan zou ik, en dat vind ik voor Mark wel een uitdaging. Ik probeer ze ook een beetje uit hun comfortzone te halen. Connect the dots. Hoe maak ik een creatieve campagne? Ja. Omdat hij doet al heel veel. Dus en soms, een creatieve campagne kan soms alleen maar peper en zout zijn in je gerecht. Dat hij opeens nog lekkerder gaat smaken. Ja. Daarnaast masterclass Facebook en Instagram advertising. Omdat hij wil er iets meer van weten. Ik laat hem zien wat je daarmee kan doen. Nou, als je gaat adverteren op Facebook. Laat ik zeggen, dat is 1/5 van de kosten van LinkedIn. En dat werkt nog steeds supergoed. Ja. Ja. Bouw een succesvolle landingspagina. Want ik kan me voorstellen dat hij zegt van, goh, ik wil eigenlijk, of hij heeft een product. En daar kwam ik niet helemaal achter van een softwarebedrijf. Hij heeft een product. En dat mensen een soort sample kunnen, een demo kunnen downloaden. Of een gratis adviesgesprek. Maar dan moet je wel even iets uitleggen op zo'n landingspagina. Ja. Misschien. Maar ik heb hem tussen haakjes staan, organiseer een power webinar. Want het kan zijn dat als hij een IT-verhaal heeft, en hij wil daar IT-managers mee aanspreken, dat die elkaar begrijpen en dezelfde taal praten. En waarom als je in IT zit en je houdt een webinar, is bijna altijd een winnaar. Ja. Want mensen zijn dat al gewend. En als laatste dacht ik, maak een succesvolle nieuwsbriefcampagne. Omdat als je dan de klanten eenmaal binnen hebt en je weet ze gewoon inspiratie te versturen, aan je ze te blijven binden, dan gaat het vanuit de Facebook advertising, gaat het door naar je eigen advertising. Omdat dan is het eigenlijk gratis, dan verstuur je brieven. Ja. En zo kun je dan een hele mooie funnel bouwen. En wat bij hem dan dus best wel een leuke uitdaging is, denk ik, zou je hem als klant hebben, is hij wil graag samen winnen, maar hij loopt soms een beetje te snel. Hè? Dus dan vergeet hij eigenlijk de rest mee te nemen. Hè? Precies. Dus bij hem is het ook zijn challenge om hem te koppelen aan iemand vanuit zijn team. Dus als jij dan zo'n Zoom-meeting hebt, die eerste 8 weken, dat je dat met hem en een teamlid doet. Zodat hij het samen doet, maar dat hij ook meteen die betrokkenheid heeft en het ook makkelijker voor hem zal gaan. Ja, dat begrijp ik. En misschien ook als hij denkt van, ik weet iets minder van sales, dat dan zo'n salespersoon aan hem wordt gekoppeld. Ja. En dat ze alle 2 de taken een beetje met elkaar verdelen. Precies. Dat is superleuk. Ja, weet je, en dat is zo mooi, want waarom ik dit heb opgeschreven, jij had me dit gemaild. Hè, jij had een soort profiel gemaakt en eigenlijk heeft dat heel veel raakvlak eigenlijk met Build Your Own Power Brand. Ja, zeker. Ja, dit waren de brands. Dit zijn de brands. Ja. En die heb ik dan weer gebruikt om daar eens te kijken welke training kan ik daar aan koppelen. Ja, en zo kan dus iedereen, ik dan vanuit mijn bedrijf, maar iedereen kan dan op deze manier kijken. En ik kan me voorstellen, als je dit ook voor klanten doet, dat je een sales overleg, dat je dan
Mark gaat bekijken hoe kunnen we nog beter met elkaar samenwerken. Ja, precies. Hè? Ja, precies. Ja, wat Ja. leuk zeg. Ja, want ook in het salesstuk, weet je, je hebt de mensen die zijn gewoon heel goed in het netwerken. De mensen zijn goed in het onderhandelen. Je hebt geen salespersoon, heb ik ooit ontmoet, die alles kan. Nee, maar dat is een utopie. Ja, precies. Dat kan ook. Dat Dus is echt, dat weer met elkaar connecten, superleuk. Nou, dus iedereen ga natuurlijk naar de... Ik heb hem echt weer op de grond gegooid. Hoe krijg ik het voor elkaar? Hoppakee. Nogmaals, ga naar thehumanfactor.io en ga naar 7mindresets.nl voor de webinar. En heb je vragen aan Marjolein, dan je kan gewoon met haar connecten, denk ik. Ja, via LinkedIn. altijd, toch? zeker. Ja. En als je denkt, er staan meerdere Marjolein, trouwens met lange ei. Dat is wel een dingetje. Marjolein met de lange ei. Zeker. En ergens zie je een paar Marjolein staan, maar ergens zie je dan de People and Culture Expert. En dan heb je de goede te pakken. En de Human Factor natuurlijk, die staat er gewoon bij. Ik vond het de uurtje is alweer voorbij, ja, joh. Dat gaat zo snel. Maar toch? dan krijg je ook met van die praatgrage mensen als jij. En dan vliegt dat voorbij. Ja. Nou, Alex reageert leuk. Ja, leuk dat je ook weer kijkt, Alex. En ja, ik vond het echt super, super inspirerend. Nogmaals, de documenten in de show notes en de URL's zet ik erbij. En dan kunnen mensen ook naar hun eigen powerbrand. Nogmaals bedankt voor je komst. Echt super. Jij ook bedankt. Zou ik bijna vergeten. En dat vergeet ik bijna altijd. De appel. Ja. Ja. Voorwerp, hè? Voorwerp. Ja, ik vraag altijd van mensen... Mensen, wil je een voorwerp meenemen? Maar we begonnen al meteen over de materie. Ja. En even een leuke. Waarom? Je gaat hem zo ook opeten, denk ik. Vast wel. Maar wat heb jij met appels? Nou, kijk, wat nou zo leuk is aan een appel. Ik vraag wel eens, met een appel kun je eigenlijk al een stuk talenten ontdekken bij mensen. Dus ik vraag wel eens aan teams, dan laat ik een plaatje van een appel zien. Vraag ik, wat zie je nou? Dus dan heb ik gewoon echt feitelijk een plaatje van een appel. Die hangt aan een boom, rood-groen. Dan zijn er mensen die kijken me echt verwonderd aan en zeggen, nou, een appel die hangt aan een boom. Alsof ik gewoon, die denken, wat is het nou voor een gekke vraag? Ja. Maar er zijn ook mensen die zeggen, sneeuwwitje. Oh. Dat is interessant, hè? Dat is heel interessant. Dus door een appel, gewoon een plaatje van een appel, zie je al van hoe werkt dat nou in dat brein? Is het nou een heel feitelijk detailed denker? Ja. Of is het meer een conceptueel denker? Wat Heel leuk. simpel. Trouwens, over appel. Ik heb een heel stuk gesproken over een appel in mijn Wax On, Wax Off podcast. Ik heb nog een andere podcast, Wax On, Wax Off. Dat is geïnspireerd op Karate Kid. Maar dan geef ik allemaal wat... Mijn eigen marketing view over dingen. Ja. Dat zijn monoloogjes. En toen ik 2009, toen ben ik opgestapt als marketingmanager bij een groot slijterketen. En de reden was, ik was dan heb je zo'n gevoel, ik moet weg. Ja. Hè? En ik had ook een afspraak trouwens met iemand die me toen had aangenomen. Zei, je moet 7 jaar een marketingmanager zijn en daarna moet je opzouten. Maar letterlijk zijn woorden. En dat heb ik altijd wel, weet je, dus ik had zo'n interne klok dat ik dacht, nou 7 jaar moet ik inderdaad weg. Maar na 7 jaar was ik er ook al klaar mee. En dit is dus echt gebeurd. Ik was met mijn hond aan het wandelen. En toen liepen we langs een weel was dat. Was iemand appels, die had een appelboom en die was die appels eruit, die waren op de grond gevallen, was hij een zak aan het doen. Toen zei hij tegen mij, wil jij een zak met appels? Mag je zo hebben, want ik gooi ze anders toch weg. Dus ik pakte die zak aan, hartstikke bedankt. En toen dacht ik van, ben ik nou, ik ben een soort appel, want ben ik nou op de grond gevallen omdat ik heel veel wind kreeg, tegenwind, want dat voel je dan ook aan, hè? Of ben ik gewoon op de grond gevallen omdat ik rij ben? Of is het een combinatie van alle twee? Ja, en toen kwam ik eigenlijk achter dat mensen zijn soms een beetje aan het mopperen op hun werkgever. Maar misschien ben je dan gewoon rijp. Ja. Hè? Want nu valt het je pas op. Maar Ja. als je daar meer over wil weten, wax on, wax off. Doe gewoon Jacarino intypen in Spotify. Dan zie je vanzelf al die wax on, wax off. Nogmaals, een andere podcast gaat ook over marketing en management. Maar dat zijn meer de monoloogjes, mijn gedachtes. En misschien kun je er wat mee, misschien kun je er helemaal niets mee. Nogmaals bedankt. Ik vond het echt superleuk. Heel graag gedaan. Ja. Fijn weekend iedereen. Ja, fijn weekend. En volgende week, dat zeg ik er meteen even bij, dan mag ik verwelkomen Hubert Jan van Roest. Hij heeft een boek geschreven, Weg met Wollig.
mijn wollig taalgebruik of misschien andere zaken. Ik ga hem zondag lekker lezen, het boek. Zondag is mijn leesdag en daar ben ik helemaal goed voorbereid. En hij komt hier donderdag, 26 november om 12 uur. Gaan we een soort lunch-uitzending ervan maken. Wordt superleuk. Nogmaals, iedereen hartstikke bedankt en tot volgende week. Hoi! Advertising Heroes reclamebureau maakt gebruik van 200 helden. Dit zijn professionals met minimaal 5 jaar ervaring in hun gekozen specialisatie. Denk hierbij bijvoorbeeld aan een fotograaf die een held is in sportfotografie. Een illustrator die een kei is in het maken van fantastische cartoons. Of een voice-over die perfect past bij jouw merk. Verder werken we samen met een groot aantal tekstschrijvers, online marketeers, designers en meer. Met zo'n groot heldenbestand is er voor iedere klus altijd wel iemand te vinden die vakwerk kan leveren. Kennis moet je delen, dat is ons motto. Om deze reden verzorgt Advertising Heroes ook diverse online en live trainingen op het gebied van Facebook, LinkedIn, Instagram en Mailchimp. Zo'n training kan de vorm hebben van een online zelfstudie, maar kan ook plaatsvinden met een kleine of grotere groep. Het is zelfs mogelijk om 1-op-1, dus super persoonlijk door ons getraind te worden. Bovendien komen we ook langs bij jouw bedrijf of eigen locatie om onze trainingen te verzorgen. We leveren graag maatwerk en passen ons aan jouw wensen aan. Advertising Heroes. Kennis is kracht.